Jordaan, in onze enige Jordaan. Op die ene kleine plek zijn de toffe jongens gek, waar witte jakken stevig plakken staan. In de Jordaan, in onze enige Jordaan, daar is het enigste plekje waar ik dood wil gaan. Jezus, wat beren jullie weer. Zullen we maar even kijken wat ze buiten zeggen? Ga je kloppen, oom Gerrit? Ja, maar Pietje wil het. Ze staat erop, mirakel. Straks ligt de danszaal op nog op te wachten. Oh ja, dat is vanavond bal. En hoe? Dat wordt nog een hele karreweitje. Moet ik je even helpen? Ach, mens, vermoei je niet. De meid van de slager helpt me. Motgiet. Zeg, mom, ik ga even in ons zwarte balletje halen. Ik heb het zo op mijn borst. Ja, zwarte balletje bij de sluiten zeker? Of course. God zal me zegenen, wat is het hier weer een troep? Mop, doe maar op. Er ligt zootje op de grond. Ik raai je stoel maar stoel aan, braaf. Als je door de kleding gaat, dan ja niet hoor. Ja, ja, doe maar rustig. Oh, daar hebben de wandelende reclame ook weer. Kerel, er loopt wat in en uit. Ja, snel maar. En dan de mens van altijd afgesnaad. Zeg, bleek de baron, ik heb bij jou Jan Klaas geen boodschap. Als ik snel wil, dan snel ik. Het is tenslotte mijn eigen hotel. Logement. Zeg, krijgen mensen bij mij eten, drinken, slapen, bewassing, de hele hebben nou van boven tot onder en gezellig haastig verkeer. Moet jij dus als geen hotel komen? Ik zeg, hotel is hotel. Zo is het. Zeg, wat moet je eigenlijk? Ik zal eigenlijk wel een bakje lucht rusten. Ik heb het nog niet gezegd. Kom eens strakjes maar. Huh? Is je weer vriendelijk? Als ze een mooi lelijkje van vol kan stoppen, dan leeft ze. Bonjour! Ook gedag! Juffrouw Kerkhoff! Kom je Marita! Ja, die onze student ook. Ja. Hij is van goede komaf, hè? Dat is hij. Maar het schijnt dat zijn ouders hem links laten leggen. Ja, ken je hem, hè? Schuift hij ook af? Ja, hij en Dolle Dries en de Schelen en Jan Leeuwerik, die hem de wippen. En je de Bafia, het hele swikkie. Nou, Ayus. Ja, Zo. Zeg, smeen hem op. Ja, ik ga mijn wijf overhalen. Een beetje galmen. Massel dan, jongen. Massel. Kijk op! Piet! Wat? De wasser, hè? Welke? De oosten. Wat nog uitzoeken, morgen terugkomen. Morgen was, man. Bye-bye. Zelfde. Beste juffrouw Kerkhoff, strijf je poezelige hand nog eens over je zachtmoedige hart, hè? Nee, niet gehad, blauwe. Ik krijg nog een hoop poen van je. En vandaag zwaai je af. God weet wanneer ik je terug zie. Lieve mens, je weet toch dat ik de buurt absoluut niet uitga als ik niet betaal. Maar je weet toch van goede huizen? Ze je stuif nog los krijgen. Ze zitten thuis al op een reuze manier in de penarie. De zaken van mijn oude heer gaan belabberd de laatste tijd. Maar je bent hun enigste. Ze moet over de brug komen, anders ben ik geen ouders. Ik zou ze eens met zijn brandbriefje sturen. Ik heb maar getelegrafeerd. Nee, geschreven. Stuur geld. Zit absoluut vast. Toon. Nou, dan zou ik eerst nog wel even afwachten, hè? Ah, geef me dan een piek. Ik smacht naar een sigaretje. Nou, Iso. Juffrouw, kijk of u bent de engel van goedheid. Ja, ja, ga normaal. Au revoir. Bonjour. Kerkhoff! Wat? De wasser, hè? Welke nou weer? Het westen. Moet nog uitzoeken, morgen terugkomen. Morgen was, man. Tabé. Hé, hey, zeg Gerrit, teken dan dat die danszaal nog gedweld moet worden. Dus waar een hoop jantjes af voor het volgende avond? Ja, zeg, ik heb maar twee handen, kan door niet vast te begin maken. Die legt van laken bent. Dan kan je lief in de schootje dan niet even zijn pootjes van eraf halen. Zeg je Aten? Praat niet meer als stuk vergif. Toch, zet ik er voor jou. Niet op straat. Zet hem in de glazen kast. Zie je, blijf mijn kind. Leg hem in de watten. Ach, toch zou je moeten slikken, houden. Toch, zie dan, hoe je span. Dat is jouw sufkees nog weer. Och, niks. Die vent steekt tegenwoordig overal zijn neus. Laat hem kletsen. Het moet niet nodig hebben, hoor.
Zaken marcheren zonder hem ook. Weet ik wel. Maar ik ben nooit met hem getrapt, hè? Stom. Nou ja, toen ik hem leren kennen was hij tweede stuurman op de Regentes. Met een mooi spaarbankboekie. En nou is hij nog vreter aan de wal. Zonder spaarbankboekie. Je moet het een nemen met het andere. Als je me verveelt, trap ik hem het huis uit. Ach, maak je niet dik. We hebben ook gemak van hem. Hij is flink in het werk en als hij klaagt, geef je lui zoeken. Ga je er al op uit? Ik ga naar John. Maar je hebt nog niks gegeten. Oh, ik heb een trap. Ach, neem nou even een glaasje melk en een eitje. Nee. Er is met jou wat aan de hand, Leendert. Het zal ach, het is niet goed met je, jongen. Kom, je kan het je moeder toch wel zeggen, rijden. Die blonde meid maakt me ook op. Greet? Greet, ja. Nee, maar. Als ze niet staat op de donder was, dan ben je toch van die drie af te troggelen. Ik heb geen chance bij me. Ja, geen chance. Maar ja, die kerels heb ik zo ruw. Ruw? Jazeker, je donder ook is afgetaagd. Eigen schuld, vraagt. Ach, glad verkeerd. Dat is nou juist wat die blonde zelf schikt. Op die manier krijg je natuurlijk nooit de kans. Krijg ik toch niet. Ach, natuurlijk wel. Je moet die blonde met een soelaatje je haafpillen langs, jongen. Je vangt meer vlieg met honing als met een zaad. Goeiedag samen. Zo, pitje. Ik smeer hem. Hé, hier ben je een knaap alleen. Voor een glasje melk en een aardje bij de melkboekje naast. Ja. Adi. Die alleen het is je ook wat mooi. Ach, hij is mijn enigste. Van wie kan ik beter zijn? Zo is het, Piet. Maar ik wou je wat vragen. Kom je alleen, hè? Ach, ik zit zo vol leeg. Het is voor mijn handel. Ik snap niet dat je zo'n water en vuur is aan, als je toch niet van bestaan kent. Ach, ik heb wel een stukje brood aan. Als ze me eerst die inventaris afbetaalt, die kerel krijgt maar 300 gulden van me. En dan maakt hij me zo lastig. Hoeveel moet je hebben? Met 25 gulden was ik voor een maand geholpen. 25 gulden. Doe maar. Het zal wel snel anders worden. Vandaag komt Andries uit de dienst, dan kun je betrekking zoeken. Ja, je betrekking zoeken. Laat ik best hopen, Piet. Je maakt me toch zo zorgen om die jongen. Hij staat aan boord ook zo slecht afgeschreven. Het is ook nogal wilde pras, hè? Ze noemen Nick van niks Dolle Dries. Ik begrijp hem niet. Zijn vader zalig was de ordentelijkheid zelf. Voor wie zou je het toch hebben? Ja, dat weet je soms niet, hè? Je moet er van die blonde mij af helpen. Als ik dat maar kon. Als hij zou weten wat ik weet. Wat weet je dan? Och, ik wil de seks maar niet aan. Ach, mijn kan je toch wel vertrouwen. Nou goed dan, maar je hebt het niet van mij. Voor wie weet je dat? Uit heel betrouwbare bron. Laat dat genoeg weten. Oh, het is schande. Als mijn hand is dat wist. Je moet er waarschuwen als moeder zijn. Dat zal ik ook, dat zal ik het. Ja. Maar maak je niet te druk. Hier en je geldje. Blijf je eeuwig dankbaar, Piet. Niet nodig. Als je me wel mijn baas in het rente denkt. Rond elke week een rijksdaalder en een kwartje rente, Piet. Dat is goed. En ik blijf je nogmaals eeuwig dankbaar, hoor. Oh, wat is schande als je mijn onderwijs dat wist. Als je dat wist. Kerkhof! Wat nou weer? Moet je wachten? Wie? De wasman. Morgen terugkomen. Morgen, wasman. Is goed. Tabbe. Ik ben zo haverig. Ben je nog niet op stap? Wacht op de mop. Wat is dat? Een drankje. Ik heb het klaar laten maken bij de drogist. Eén deel ismos met tamarinde. Twee delen van de Rerian. En zeven delen al. Zuiver voor mijn bloed te zuiver. Zit er zeker te weinig alcohol in je bloed. Met punitie. Vergaaf je jeuk. Van de zenuwen. Gedag samen. Tante Piet, je straat goed. Oh, laatst kijk. Geet is er nu over en verleend het goed gebleven. Best hoor. Kijk maar. Oh, keurig meid. Nee, maar keurig. Ben je ook een avond dag, Geet? Ja, maandag is dat mijn oude dag. Buiten dat, niet met je eigen baasje. Geen koeien gemoeien. Ga je vanavond nog dansen? Als Dries komt, ja. Anders blijf ik op mocht zitten. Tichtvader, kraak je er niet van naast? Ah, Jans. Wat zeg je ervan? Die slagen waar we te grazen hebben, maar ik heb hem een opdater gegeven dat ze helemaal met klaas op de straat is gebliksend. Kijk hem graaien.
Kom je eens boven water? Ja, dit zie je. De grijten maak je het. Best hoor. Zeg, jij bent de laatste dame ook aardig aan de spier geweest. Is het aard met die schijl? Ach ja, aard en aard is twee. Ik heb er zo weinig aardigheid meer in. Ik heb zeker weer wat anders aan de hand. Maar dat kan je wel zeggen. Zo'n gozer. Ik ben gisteren de hele dag met hem op stap geweest. Hier? In Mokkel? Nee joh, hij heeft me meegenomen naar Den Haag. Waar de dag vloog om. Eerst zijn we gaan wandelen in het Haagse bos en daarna zijn we naar de bioscoop geweest. En? Wat heb je gezien? Ik zou het niet meer weten. Mooie film. Dat kan je wel zeggen. En toen zijn we naar een cafeetje geweest met een fijn straatje. En daarna zijn we gaan dineren in Centraal. Mensen, wat een zaligheid is zo natuurlijk, zeg. Vertel mij dat. Ja, en oh, verschrikkelijk. En overal grote lopers en tapaten. En als je wat nodig hebt, dan bel je maar en dan komt er een kinder en die maakt ze met z'n drie dubbele aangebreuk voor je. Jeetje, daarvoor is dat je een mens bent, Greet. Zullen we het vaas gesmikkeld hebben? Mens, wat een diner met drie gangen. Wat binnen dat, gangen? Ja, de stilke is weer wat anders. Vis of gevogelte of vreemd. Zo die hier. We hebben vanmiddag de regenlappen met kookvet. Je zal het ook nooit minder krijgen. En zindelijk dat het er is. Maar elk gerecht, nieuwe vorken, nieuwe messen, nieuwe lepels, nieuwe borden. Alles. En een nieuw gebit? Nee. Greet, vind jij dat zo gek dat ik voor die schelden niet meer zoveel voel? Moet jij weten, Jans. Wat zegt u dan daarna? In ieder geval heb je recht op een knul met twee gebieden. Nou, dat kun je wel zeggen. Maar als jij omgang hebt met zo'n gozer, dan kun je de matroze volk niet meer raden. Als je maar nooit verliefd wordt, want daar heb ik ook in de pottenbank geraakt. Dat zou ik niet zeggen. Het is zelfs dat je na vroeger al even naar zijn prinses hebt geleden. Wat dacht je? Heel de Haag heb aan mijn voet gelegen. Alles wat raar mijn adel heb ik gekend. Een hele troep chameurs heb zich de koers om me gekregen. Toen was ik natuurlijk een boel knapper. Als ik nu in de spiegel kijk, word ik misselijk van mijn eigen. God, wat een tijd was dat. Eén keer heb ik een kennis gehad aan de jonker. Schatrijk. Heb ze gewoon nog de pols voor me afgesneden? Ja, maar. Hij wou me trouwen. Maar dat wou ik niet. Ik had in die dagen maling en God en al die mensen. Ik lachte en stoeide wanneer ik met wie ik wou. Ik ging rijden. Ik dronk champagne. Ik had oesters. Ik leefde alleen voor lol. Dat ging zo jaar in een jaar uit. Totdat ik kennis kreeg aan een artiest. Een beeld van een vent. Hij nam me mee naar het buitenland. Mijn hele hibbe in hou heb zich de koers gekregen. Straat aan heb je me laten stikken. Toen ben ik in handen gevallen van een visserik. Die met mij terug nam naar Holland. Met mijn oude roem was het gedaan. Als ik de jonker genomen had, dan zat ik hier niet. Dan was ik helemaal niet naar de bliksem gegaan. Dus maarde, meneer Van Manen, je kunt worden wat je wil. Als je maar nooit verliefd. Nee, en dat weet ik wel ondervinding. Want als je verliefd wordt, dan ben je reddeloos verloren. Zeker weten. Zodra ik 16 jaar werd, heeft moeder me gezegd. Mijn kind vertrouw dat manvolk niet, die kerels zijn zo slecht. Ze maken alle meisjes gek, alleen voor tijd verdrijf. Ze hebben allemaal hetzelfde smoesie aan de lijf. En hoe meer ik het bekijk, mijn moeder had gelijk. Wat ben je verliefd, maar dan ben je verloren. Jezelf erin, tot allebei je horen. Word nooit verliefd, maar wat ik zeg is waar. Als je verliefd wordt, dan ben je de sigaar. Mijn moeder zei je, maar ik houd eerst de meisje aan de praat. Je krijgt een advocaatje en een stukje chocola. Je zegt op alles ja en je bent veilig en vertrouwd. Wanneer je 50 centimeter van je lijf afhoudt. En wanneer ik het bekijk, mijn moeder had gelijk. Nooit verliefd, want dan ben je verloren. Jezelf erin, tot allebei je oren. Maar nooit verliefd, maar wat ik zeg is waar. Ik heb een moeder die zich vader vrij houdt zo lang. Die wil mij elke avond in plan zoeken.
En hij kwam stomdronken thuis, zonder een cent. Was hij weer aan het gokken geweest. En dan is hij niet te genieten. Moest hij die knaak ook nog van me hebben? Ik zeg nee, Leen. Hij zegt ja, door. En hij gaf me een ram. Ik was gelaakt van de wereld. Maar te bloert. Ik noem het lafbekken die in bijf slaan. Ik snap niet dat je zo door die kerel wat mishandelen doet. Eerst meemaken, Jans. Zeg, hoe ben je eigenlijk aan jullie het verzeld geraakt? Allemaal het werk van mijn stiefmoeder. Dikke kee, ik heb me gekipt. Lekker braaf. Sabers, die kitten. Goos nou. Ik was nog geen 15 toen het wapen me verkwanselde. Zogenaamd als dienstmaat. Die oude kerel vergreep zich al aan me na een dag. Ik was gelijk zwanger. Mijn kind werd te vroeg geboren en stierf na 3 dagen. Toen heb ik de benen genomen. Ik heb heel lang rondgezworven tot de tante Piet medelijden met me kreeg en mijn vader in huis nam. Om Jan de zoon te koppelen, ja. Dat kreeg ik later pas door. Het is toch zo'n bruut. Ha, je hebt het wel weer aardig te pakken, door. Ben je nou al bij de dokter geweest? Ja, ze dacht dat ik tering had. Maar het is geen tering. Oh, gelukkig maar. Het is mijn hart, Sadie. Jezus, door. Daar is mijn vader toch ook aan weggegaan? Ja, heb ik meegemaakt. Jij hebt alles meegemaakt. Jongens, hou nou eens op met dat gezaggerij. Je hebt gelijk. We moeten ons verdriet maar weglachen. Of wegzapen. Proost na. Zeg na, komt er nog wat van? Binnen al? Ik sta verdomd te blauwbekken. Ach, wees me zoet. Neem liedjes mee, dronken loep. Ach, de koers. Nog even een blouseje kopen vanavond, ga je mee? Ja, top. God zegen je door. Jij het zal alvast te vegen. Ik was juist van plan. Gerrit, denk je nou dat hij dan samen gedeeld moet worden? Ach, wij hang je toch op aan de grote raar. Doe jij me voor, doe ik het je na. De gaatse die blonde. Wat een joh voor wijzingen. Voor die zou ik zo erbij zijn gaan. Ben jij helemaal gek geworden? Laat die dolle de baas je draaien. Ik heb een plannetje. En een reuze plannetje. Wat dan? We moeten die blonde veel visite vragen. We moeten de laar veel cadeautjes geven. Dat neemt hij niet. En op een goede dag is een pikketalensje drinken. Beetje veel pikketalensjes drinken door elkaar. Tot ze flink dood heeft. En wat zat vanzelf jou gaan doen? Ik hoef jou toch zeker niks meer te zeggen. Ik vat het. En als je er eenmaal zoveel hebt, zou ik wel zorgen dat daar een grote klok komt. Dan moet ik toch meteen niets meer van hebben. En is blonde geet van jou. Kijk op! Wat nou weer? De wasserij! Welke? Dubbel blank. Nee, dubbel blank heb ik afgeschreven. Die heeft mijn baaienbond weggemaakt. Hé, wasman, je hoeft nooit meer terug te komen. Nee, nooit niet meer. Je legt dubbel blank uit de gratie. Het is vandaag de laatste dag, dus laten we vrolijk wezen. Is dat? De Jantjes komen eraan. Hoera! Dat zijn de jaren, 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 dat zijn de j
rotte jantjes, jongens. Leven, die schelen. En de dolle. Ja, zou jij niet eerst even een rondje geven? Maar natuurlijk! Eerste rondje is voor mij, jongens! Hoera! En de tweede is voor mij. Hoera! En de derde voor mij. Compris? Hoera! Doe mij dan maar 3 borrels in een bierglas. Leven de oorlam. Zeg Dolle, wij moeten nog even langs Kees de Branden. Daar hebben we een belofte. Laatste slot schelen. En vanavond, dan komen we bij het Dolle tante Piet. Ik zou zo goed dat mijn vloertje als de spiegel die zo glad is, hoor. Thank you.
toren, jij staat daar jaren al. Waar ik ook loop, langs gracht of straat, jij volgt mij overal. Als jij zou gaan vertellen, wat jij al die jaren zo ziet, wat zou jij ons veel kunnen zeggen? Maar ouwe, je doet het maar niet. O mooie Westertoren, hoog in de blauwe lucht, aan jou wijd ik mijn gedachten, een zang, een lach, een zucht. Jij kent onze diepste geheimen, ons leed, ons smart en nog meer. Jij speelt alleen maar jouw klokkenspel en kijkt zwijgend op ons neer. O grijzame toren, hoe lief kijk jij me aan. Als morgens vroeg jouw klok weer slaat en ik aan de slag moet gaan. Fijn klinken je klokken, hoe helder je toren waar. Als ik met me Jans loop te wandelen, zo zaligjes arm in arm. O mooie Westertoren, hoog in de blauwe lucht, aan jou wijd ik mij. Dachten, een zang, een lach, een zucht. Jij kent onze diepste geheimen, ons leed, ons smart en nog meer. Jij speelt alleen maar jouw klokkenspel en kijkt zwijgend op ons neer. Ja, trotse oude toren, van nu ben ik vervuld. Wanneer het gouden zonnelicht je ranke spits omhult. Als eens mijn laatste uur slaat, met 15 jaren misschien, wil ik naast mijn ziekbed een ruitje, waardoor ik jouw toren kan zien. Oh, mooie Westertoren, hoog in de blauwe lucht, aan jou wijd ik mijn gedachten, een zang, een lach, een zucht. Jij kent onze diepste geheimen, ons leed, ons smart en nog meer. Dus blauwe jongen, jij weet nog niet wat je gaat doen? Ik heb er geen idee van. Die ouwe van me, die leefde maar op los. Alsof er absoluut geen regels of wetten bestaan. Ja, ik weet wel dat ik zelf ook een gekke schutter ben. Maar van die ouwe heb ik absoluut niet terug. Weet je, de vrouwen en de drank maakt die man kapot. Helemaal kapot. Hè, maar jullie hadden toch zo'n mooie zaak? Een prachtzaak, kolossaal renderen. Ja, maar die gaat absoluut naar de kleren. Dat is verdomd beroerd. Nou, het is nog beroerd voor mijn ma en mijn zuster. En jij dan? Ik? Ja. Als de zaak op de fles gaat, dan is het bij mij ook fini. Ik zou in de zaak komen, daar was op gerekend. Ja, maar je studeerde toch voor je dienstkwam? Ja, dat deed ik, ja. Dat deed ik. Kun je dat niet doorzetten? Weet je, om te studeren, daar is geld voor nodig. Ah, ik heb wel eens gehoord dat ze knappe koppen vooruit helpen. Knappe koppen wel, ja.
Maar ik ben dan net geen knappe kop. Voor studeren ben ik gewoon niet in de wieg gelegd, weet je. Weet je, Bladen, het beste is dat je op een mooi kantoor zit te komen. Een prachtbaan, de hele dag een beetje opgesloten zitten. Tja, je moet toch wat doen? Als je geld hebt, kun je bouwen. Heb je niet, dan kun je zelf de stenen sjouwen. Zo zit de maatschappij nou maar net in elkaar. Nee, jongens. Dan zou ik nog liever de godslagen dag met die stenen dan dat ik op zo'n kantoorkruk moet zitten. Blauwe jongen, als jij een week lang stenen sjouwt, dan leg je voor me, dat is niks voor jou. Jij niet vol. Weet je wat ik wou? Weet je wat ik zou willen? Dat ik groot gebracht was als jullie. Dan was ik mijn familienaam tenminste niet verschuldigd geweest. Je moeder. Goeiedag samen. Ja, ouwe. Ja, Andries. Heren, juffrouw Dekker, tot ziens. Ik ga even door. Dag, meneer. Au revoir. Kom je me halen, mens? Als jij er niet naar mij verlangt, ik verlang wel naar jou. Wie zou waarachtig verlangen naar jou halen? Waarom ben je dan niet eerst even thuis gekomen? Ik wou net naar je toe komen, de waarheid schelen. Mijn kapper af, als die dollar niet op eten kolen zat om je water- en vuurhuis te enteren, moeder. Nou ja. Hier, een fijn doorhoofdje met je mooie scheepje erop. Het is verdomd. Allemaal waar. Ik krijg een dikke zoen voor. Schelen kaakjes. Reusachtig kerel. Hoi, ik ben naaien. Soms hè, wou ik dat ik mijn oude mensen nog had. Je oude zijn dood, hè, Marius. Zo dood als een pier. Ik ben zoveel als een wees. Maar wel een gezonde wees. Gezond ben ik, ja. Nu nog recht vooruit lunchen. Zeg, Dries, nou hoop maar dat je in de burgermaatschappij een schone straf mag hebben als je in dienst. Tja, ik zal het proberen. Maar in dienst deed ik nooit wat en ik was altijd in sigaar. De waarheid schelen. Mijn kapper af als die dollar niet steeds onzorgd tegen de lamp liep. Tja, in dienst heb je zo'n hoop flauwekul dat het met dagelijke dienst helemaal niks te maken heeft. Ach, maar jongen, dit zal toch wel eens horen? Ja, dat weet ik. Het is al even dom, vervelend en lastig wat jou schelen. Een hoop koude capsies. Als dat mijn zou liggen, zou ik zeggen, bonjour kapitein, de groeten. Maar ik smeer hem even. Ik ga eens even kijken of ik dat brok verkeer nog in de peiling kan krijgen. Ajus. Ajus, ja. Dus, hoe is het nou met je nering, ouwe? Ik kom beter, jongen. Heb je tegengewind? Ach, die vertaars brengt me een hoop zorg. Dan moeten we alle zeilen bijzetten. Morgen ga ik een baas zoeken. En als ik een goede baas heb, ga ik trouwen. Dan kom ik met mijn wijf bij je inwonen. Trouwen? Met wie? Met wie? Met blonde G natuurlijk. Zou je dat nou wat doen, jongen? Heb je er wat op tegen dat ik trouw? En toen ik met Sintje verkering had, toen wou je toch graag. Ja, Sintje was het anders, maar die blonde meid... is geen die knap. Oh, knap is ze. Kun je de handen niet roeren? Zal ik niks verzeggen. Nou, wat moet je dan? Die meid wordt je ongeluk, jongen. Ik zou niet weten waarom. Ken je die wel goed genoeg? Ik denk het wel. Je weet niet alles van haar. Wat weet ik dan niet? Dat ze zwanger is geweest. Hoe weet jij dat? Ik heb het onderzocht. Ik heb informatie naar haar gedaan. Ik heb jou helemaal geen informatie gevraagd. Andries! De hele akkefietje was me bekend. Heb ze me eerlijk opgewicht nog voor ik met haar ging? De schof van een vent die de gouden berg had beloofd en er heb laten zitten. Toen heb ze het weg moeten laten halen omdat ze geen andere uiterlijk meer zag. Weet je nou? Maar jongen, luister nog toch eens. Nee, verdomme! Dan moet die rotbaar boom niet! Wat is zonde van die mooie pijp. Ik heb hier zoveel gespaard. Oh god. Is Dori hier? Krik! Krik, het is jouw schuld! Moet je me hebben? Jij hebt me nog eens tegen me in het huis gejaagd! Ik ben niet lekker. Maar je rijdt toch niet met je naar het stadhuis, versta je? Maar zorg. Jij zal mijn Andries niet inpannen met jouw linker streken. Daar zal ik je stokje voor steken. En dat rijdt. Maar je mot geen afgelikte boterham. Val dicht nou, wijf! Zo'n krik van de maat, zo'n opraap, zo'n stuk vuil. Wat zeg je me daarvan? Veel water, Greet. Wat moet een malle mens van me? Ach, ze sloof zich uit voor de Andriesie. Een lekkere draaf. Nou geef je hem de ruimte. Je krijgt een keurtje van me, Greet. Greet, ben je daar, maat? Ja, kom maar hier. Ik was al op je kamer. Drink jij ook een likeurtje, Dries? Nou, vooruit dan. Is die dame er nog? Welke dame? De blauwe moeder. Wat moet zij hier? Ach, nou weet je, de oude mis het zo te halen. Je hart breekt je. Ze zitten zo in de schuld. En nou hebben ze die man vastgezet voor oplichting. Dat is toch wat voor zulke mensen? Ach, die is een vreselijk opmaker, die van de blauwe.
Piet komt dus bij de dame op de zenuwbroertje. Ach, god, nog hartstikke goed. Sommige mensen maken ook wat mee. Ja. Smeer. Even naar de kadaak. Moet je weer naar je moesje toe? In het jou, dat is mijn moeder gedag gezegd, hè? Ik heb nog geen stap over de drempel gezet vandaag. Maar blaag bij haar voor eeuwig. Staat dat oude mensje al in de weg? Mij niet. Nou, wat moet je dan? Dat ze boeien tegen me maakt, dat moet ik. Wanneer? Nog een kwartier geleden tot de Piet bij was. Ja, het is een oud mens. Dus dan moet ik me maar laten beledigen. Sinds mijn 16e draaf ik om mijn eigen wieken. Ik verdien mijn eigen bikken. En wat mij zou voorkomen, staat iedere andere mij bloot aan. En als ze weer tegen me begint, dan vlieg ik eraan. Dat zal jij al laten. Dus dan moet ik me maar laten beledigen. Dat zeg ik niet. Een fidele gozer neemt voor zijn maat op. Heb ik gedaan. Ik heb die rode bootsman half blaag geslagen toen hij je lastig viel. Dat zou iedere vreemde knul voor me gedaan hebben. Voor jou had ik mijn verkering met Sintje uitgemaakt. Neem het terug. Ik wilde er helemaal niet. Als jij voor eeuwig en altijd je moeder blijft voortrekken, dan moet je mij maar laten lopen. Dat is veel beter. Ik trek mijn moeder niet voor. Als ik jou niet ontmoet had, was ik nou schatrijk getrouwd. Ik ben blak aan mijn moeder. Als ik jou niet gezien had, woonde ik niet in een zoveel achterkamertje. Heel mijn familie kan van mij met de moord steken. Als ik jou niet ontmoet had, ging ik nou vaag gekleed en had ik een dienstmeiden. Heb ik allemaal voor jou laten lopen. Ach meid, maar dat weet ik toch. Dat zegt zeker ook niet dat ik altijd alles voor je over heb gehad. Zeg ik dat dan? Nog geen 14 dagen geleden is me iets aangeboden. Iets waar iedere andere maat haar vingers voor af zal likken. Een leven van een beelde, een leven van een... Geet? Meid, je bent toch niks van plan? Als ik wat van plan was, dan zou ik toch geen kamer bij een kazerne hebben gestopt om je maar extra vaak te zien. Je bent dat dan wel van mij, hè? Alleen voor jou, en ik ben dol op je. Weet je, morgen ga ik op stap. En ik kom niet terug voor ik een goede baas heb. Ik wist wel dat je niet laat was. Tja, vroeger heb ik wel eens rare dingen gedaan. Maar toen kon ik ook niks verdommen. Dat is nou allemaal anders geworden. Geleuter nou maar niet. Je hoeft niet te denken de zoete jongen uit te hangen. Ik vind je goed zoals je bent. Met je brutale smoel en je lef. Nee, wat niet dat verdomme gezellig, joh. Oh, nee, kom maar. Nou, ik heb het te grazen gekregen, hoor. Gaan pingen jullie hier al? Dan laten we maar gaan beginnen, want ik heb een kriebel in mijn kaarten. Muziek voor mijn centen. Al beginnen kragen we fijne wals, je weet wel. Kom op de kaart redden. Plaats voor de wals. Dan staan we in vuur en in gloed. Draai je anders, dan ga je gauw naar de haaien voor je het weet. Draai je, laat je maar baaien.
traantjes. Al die vette baantjes, die draaien je neus dan voorbij. Draai je anders dan ga je gauw naar de haaien, voel je het weer. Draai je, laat je maar paaien, om eens te draaien, weg is je leed. Want de wereld is goed in dat stukje te veel. Hij draait daarom draaien, we allemaal beter gaan draaien. Schieren en zwaaien en je vergeet je zorg en je leed. Zeg, hoe is je nou gegaan? Reusachtig, zeg. Wat gebeurt er nou met je pa? Daar zijn de geleerden nog niet over uit. Die papa is een deugniet van me. Altijd al geweest, weet je. Als ik hem tegenkom, sta ik er vierkant op zijn snavel. Het is toch geen manier van doen. Je kinderen zo in ongelegenheid te brengen. Alles er maar door te jassen. Nou, netjes iets anders. En waar is je moeder nou? Mijn moeder is op de trein naar Utrecht. Ach, mijn moeder, dat is toch zo'n schat, hè. Altijd al geweest. Ja, netjes heeft me een juutje geoffreerd. Wat lief, hè? Wat lief, ja. Allemachtig lief. Nou, zeg eens. Zing ze leuk hem op voor ons. Zingen? Nee, zingen doe ik niet. Hé, hey, Poppie. Zing jij zo'n moppie voor ons? Nou, dan zal ik iets met zingen over het mooiste van Amsterdam. Weet jij wat het is, Manus, het mooiste van Amsterdam? De bank van Lening. Nee, het mooiste van Amsterdam, dat is het ei. En daarom zal ik wat zingen over het ei. Diep in de nacht fluister ik zacht, dit is een zee van rust. Aan het oever van het ei voel ik het geluk in mij. Bij het enkelen van de taal, het is de harte klop van Amsterdam. Het zilveren Let's have a drink all together. Ooh. All me. All right, Otje. Hey. Rondje van Bobby.
Nou, doe bijna maar 3 bolletjes in de bierglas. Leef doel! Met je fout van. Oh yes, oh yes. Kijk eens. Alsjeblieft nou. Proost, lekker dier. Hey, I really like you. We should go out. Oh, no, impossible. I'm married. Ah, baby. Nee, geen baby. Plaats voor de quadrille. Oh, quadrille? Lekker doen, quadrille. Maren, Maren, God zal je bewaren. Dus voor de Dries heb getekend. Ja, voor 6 jaar. Korter kon niet. En niemand kon hem tegenhouden. En hoe is hij daar ineens aan toegekomen? Och, na die steekraam met Leonard heb je een paar maanden moeten zitten. Toen dat helemaal achter de rug was, dreigde zijn moeder de nering kwaad te raken vanwege die schulden. Toen heb hij getekend bij het knieel. Ontving hij 300 gulden tekengeld voor. Net genoeg om de schulden van zijn moeder af te betalen. Toen maak je al van Philip. En vanmorgen vertikt hij. Ja, om 10 uur met die prinses Amalia. En over 6 jaar komt hij dan weer terug naar de Uitunie of zo. Ja, 6 jaar, we hebben ze getekend. Dat is een lange tijd. Ja, dat kan je wel zeggen. Zeg, waar blijft die tante na eigenlijk? Die staat toch ook. Ik zou niet weten waar die uithangt. Morgen geven. Arde, zul je er hebben? Dronken lap. Jezus. Ja, jij moet er verder niet op uit vandaag of zo. Nee, nou, de mop heb ik geen zin. Dus ik dacht lekker lang te kunnen blijven liggen vanochtend. Maar nou joh, die vent draait het je gewoon je bitste uit. Als je het even kan, moet ik weer een chemo hebben, net als vroeger.
Nou, gelijk heb je. Ga je straks mij Dolle Dries uitzwaaien? Wat dacht je? Nou, moet ik bij zijn. Aju, wij moeten elkander groeten. Aju, vaarwel, tot wederziens. Zeg, hoe is het nou eigenlijk met die zieke donus voor jou, Jans? Ja, Noppes, ik heb spaat in die schelden afgeschreven. Afgeschreven? Ja. Oh, maar luister wat ik zeg en neem geen schelen, man. Soms schuil ik kaart altijd alsof het hem niks schelen kan. Wanneer ik met die schelen praat, wat ik akelig is suf. Met één oog kaart in je snaart, met het ander in je rug. Sinds ik dol is op die blonde heb ik helemaal geen leven meer. Zo, peest hij nog steeds, vergeet. Hij is helemaal daarschwander. Dat had ik al lang door. Maar hij kan wel beter uitkijken, want anders maakt die dolle nog haak voor hem voor die naar hier gaat. De dolle niet. Dries heeft het gehad met Greet. Is dat zo? Ja, kan je niet alles zeggen hoor, maar mijn schoonmoeder zit tussen die twee. Heb je niet gezien hoe opgetipt Greet tegenwoordig bijloopt? Op krediet bij tante Piet. Wat dacht jij dan? En aan mij wordt ze pint geknaakt lenen. Zeg, hou je audiëntie vandaag? Het is binnen ook nog zet. Ja, ik was net klaar. Ik was juist van plan. Wat een stuk ongedierte. Als het mijn schoonmoeder was, dan was ze nog niet gelukkig. Zo. Zo. Morgen. Daar heb je de lalijk zelf ook. Heb je er last van? Je mag wel even je toilet maken, edelachtbare. Dan ken ik het dan, want jij loopt koketteren. Met onze gemeenschappelijke kam in je haren. Nou, hier. Vang me aan, op. Is dat een kam? Het lijkt wel een hark. Daar, heren, is gezond. Hark je maar. Jongens, ik ga er vandoor. Tot zo bij de boot. Hai, u.
Waarvoor? Nou, je jongen gaat vandaag de linie. Welke jongen? Als je me nou, wat is er met jullie gebeurd? Er is helemaal niks gebeurd. Dat is het er juist. Al die data die vastzet, heb ik taal nog teken van hem gehad. Elke week heb ik hem geschreven. Mijn antwoorden? Oh my. En wel om de haven klap een brief aan zijn moesie. En wist je dat hij ging tekenen? Oh nee. Zodra die vijf was, is hij naar de wijk gegaan. Ik moest van de anderen horen dat hij het kolonale bakje weer had getrokken. Maar daar had ik toch haring of kaartje moeten hebben. Waarom ben je niet gewoon naar de wijk gegaan? Om daarop te wachten. Dat heb ik gedaan. Ik stond voor de kazerne toen hij met zijn konaten de poort uitkwam. Maar hij deed net dat hij gek was. Hij keek dwars om me heen. Ik wilde hem aanspreken, maar toen hij zo tegen me deed, toen kreeg ik een ijskoud. Het leek net alsof alles versteende. Mijn handen, mijn benen, mijn kaken. Toen hij uit zicht was, ben ik terug naar mijn hoofd gegaan en in de traan de ogen aan mijn kop gejankt. Alle kiels, koers. Daar heb je er zoveel voor opgeofferd. Wat heb je wel niet helemaal laten lopen voor die knul? Stom ben ik geweest. Maar hij kan lang wachten voor ik die zoek geef. Man is dat. Voor jou zeker. Je met money in de pocket ook? Niet dan. Dat zijn trouwens mooie spullen die je daar aan hebt gegeven. Op de lat. Dat hou ik ook wel. Zit je krap? Ja. We zitten zonder een cent. Ja, heb je twee piek. God zegen je, Geet. Je krijgt dus mij het rustig praat nu wat verdienen. Zie maar. Ik ga even het hattes halen. Die kerel van me is uitgeflauwd. Ga je er al op uit, Geet? Even wasgoed wegbrengen. Wat ik zeggen wilde. Straks zal die donder wel langskomen. Ja, en? Nou ja, zou je niet een beetje uit het zicht blijven? Waarom zou ik? Ik heb het zaken geweten. Ja, dat weet ik wel. Maar hé, Jan Harry. Ik zeg het niet van mij, hè, maar van jou. Zo, blondje. Dag, Leendert. Heb je gezien wat we dit teken hier boven gaan? Laat maar, moeder. Dol is van mij niet af. Ziet er ziek uit, Fred. Vind je? Zeker. Ik zeg maar altijd, ben je een mooi meisje, hoor mooie spullen. Uiteraard kan ik komen wel, ja. Ach, jou hoeft toch niet kort te komen. Zie ik eruit, wat te kort komt dan? Heb je al van die dolle gehoord? Nee, maar dat komt nog wel. Nou, moet je nou toch echt stapel voor zijn? Dat ben ik ook. Maak jij toch de chapje mee? Het gaat me aan mijn hart. Als ik zie dat zo'n prachtduiven door een doffe verwaarloos wordt. Laat iedere doffe nou maar voor zijn eigen duiven zorgen. Dan lijkt mij voor iedereen het beste. Pak aan, Leendert. Ik krijg toch geen hekel aan je. Dat moet jij weten. Mag ik meelopen? Je loopt op je eigen benen! Hop dan! Een mooi span. Een tof span. Voor een bokkenwagen. Dat is de kift, ouwe Dukdolf. Zo, Petje. Och, leg niet de kale gezichten, mens. Oh, het klopt me tegen mijn keel. Je maakt je veel te druk. Stakjes komt hij hier. Hij schreef hem dan maar dat gaan. Als je denkt niet meer aan hem. Als je na die brief toch nooit meer wat van hem gehoord. En als jouw Dries van het andere hoort, moet hij al helemaal niks meer van je hebben. Als het maar niet uitkomt van die brief. Ach, kan niet. Die was toch anoniem? Ja. Maar als zij me toch zo weten te praten dat ik niks meer van die brief geloof, ze zal het toch zeker niet meer laten zitten. Als ze hoort wat ik er niet meer heb geschreven. Mensen, wij moeten als moeder zijn opkomen voor onze zoons. Ik voor de maan. Ja, voor jou. Ja, maar het is eigenlijk toch wel erg gemeen wat we doen. Wil jij dan dat jouw zoon vader wordt van een kind van mijn zoon? God, nee, dat niet. Maar als dat laat uitkomen, zou je zo niet verwijten dat je niks verteld hebt. Ja, dat is waar. Nou, kom maar even binnen. De koffie is klaar. Een pikje, daar is die gaat er altijd in. Wat is dat? Er komt een stelletje dronken koloniaal aan. We zijn geschoren kameraden, we zullen elkaar niet verlaten. Wat krijgen we nou? Hebben jullie alle drie getekend? Dat zie je. De zaak is failliet. En pa? Ja, mijn moeder is bij mijn zuster gaan wonen. En voor mij bleef als enige erfenis dit schitterende uniform over. Nou ben ik echt blauwe toon. Met oranje stressels. Wat jij, Dolle? Precies.
in de schepen? Ali is met ons meegegaan om ons te moeten in te spreken. Ja, maar die was tamelijk in de olie. Nee, dat is niet waar. Ja, dat is wel waar. Nee. Ja, dat is waar. Trouwens, dat waren we alle drie. Waar het nou eigenlijk op aanging, weet ik geen syllabe meer van. Wel dat we op een gegeven moment in Harderwijk waren. En daar werden we ingelijfd bij de Koninklijke Nederlandse Compagnie of zo. Ja? Precies. Zo, ouwetje. Wat ben je stil? Hoe kun je dat pakje bestaan? Ik zeg maar niks, joh. Heb je mijn postwissel ontvangen? Ja, joh, dank je wel. Heb je de keren van het inventaris het geld in zijn smoel gegooid? Tot de laatste cent. Mooi. En die zorg heeft voor altijd af. Zeg, scheiden. Wat zal Jan zaten kijken als hij je zo ziet? Dood laten vallen. Je hebt ze je afgeschreven? Dit vatje papier heb ze me gestuurd. En ik zal het bewaren tot dan ik in mijn kistje leg. Kijk, hier staat het. Daar ik niet van plan ben. Mijn hele leven. Leven met de F-gedorie. Niet van plan ben. Mijn hele leven. Tegen een schilhoog aan te kijken. Zo neem ik de pen op. Gedorie, heb ik me eigen gemaakt. Ik heb het met je te doen, schelen. En ik ben helemaal niet schil. Misschien een tikkeltje loens of nou... Doen ze eigenlijk ook niet. Het is gewoon zo dat ik alles bij tijd er wel over één kant bekijk. Maar is zal ik nou niet. Je bent in je blaaschil. Maar het staat je niet slecht. Zal mijn zorg zijn. Waar hangt die Greet nou uit? Nee, het is niet aardig dat Greet er nou niet is. Dat is niet aardig. Nou, al wijf niet blauw. Die meid is niet meer van mij. Wat jou schijnt. Doodvallen. Zeg! Wat heb ik jou gedaan dat je me behandelt alsof ik voor de honden gevonden ben? Dat jij je nog durft te vertonen. Ik zou niet weten waarom niet. Ja, dat je betaald bent, dat weet ik wel. Ik zal toch hartstikke doodvallen als ik snap wat je bedoelt. Daar zei je de dood laten vallen. Ze zal wel je over me gerold hebben, die fariseers. Ze moesten de klem in de kaak krijgen, die lasteraars. Als je nou wat tegen me hebt, is dat een vent en zeg het dan recht in mijn gezicht. Zo. Ik heb liever dat je me slaat en dat je je kaak om elkaar houdt. Brand je handen niet, Trish. Mijn gezin. Goed dan. Man is zat. Leendert, drink je een biertje van me? Voor je altijd, Greet. Ome Gerrit, een rondje van mij. Zullen jullie drinken toch ook nog wel een drankje voordat jullie de zee ingaan? Dat kunnen wij als welvarende lui natuurlijk niet afslaan. Blauwe, jongen, waar voel ik me eigenlijk ongelukkig? Daar het geluk mij ontvloot. Dus val dan maar dood. Dat zei je, dood laten vallen. Dries, wat drink jij? Jonkje van mij aangezet. Hoe raai ik het zo? Dan ga je, een spoedige reis. Dat willen we hopen. En nou geen bonje meer maken vandaag. Ik bonje met geen magen vol oud genoeg. Blauwe, jongen, wat voel ik me eigen miserabel? Huil nou niet schelen, huil nou niet. Nee, schelen, niet halen, want als je haalt, dan ben je stakker. Ik begrijp niet dat de mensen zijn niet treuren. Dat zal maar beslist niet gebeuren. Als het geen raar, moet je niet liggen te zeuren. Niet zachteraardig dan, niet zachteraardig dan. Want heus, daar krijg je dingen weer van. Niet zo raar, denk aan mij. Alles komt wel voor elkaar. Als je ben je een zakker, ga ik voor de spiegel staan.
poppetje daarvan? Ja? Zijn we dan? Je mag! Wie heb je al aangekleed, Sloerie? Bij licht van mijn ogen dat ik dat met straken verdiend heb. Dat is geen werk, Dolle. Moet jij wat? Laat ze de eigen bootjes toch beleven. Toch is het geen werk. Heb jij soms wat met die meid? Wat dan nog? Ik vraag of je wat met die hebt, ja of de nee. Ja dan. En als je weten wil, die meid is over mij, voordat jij wist dat er een blonde greep bestond. Oh god. Nou heb jij zeker geen tekst en uitleg meer nodig, hè, juffie? Ach, geloof hem nou niet, Dries. Leent is nooit met zijn poten aan me geweest. Begrijp je dan niet dat ik alleen maar naar jou verlangd heb? Alleen maar naar jou? Jezus, hij vermoord me! Is hij weer bezig, die rotzak? Oh, die vuile smicht! Je weet niet half wat een patsoet is! Ik hou niet lang vol, hoor! Ze hebben gekonkeld, Dries! Wordt ze nog meer boeien komen werken? Ik heb niet scheiden! Wie hebben gekonkeld? Zij de zoon hebben het bedisseld! En je moeder weet er ook van! Wat? Die brief die je in Baaien schreef, die hebben zij geschreven! Dat ligt ze! Is de waar, moeder? Dat is godvergeten smerig! En jij moet oppassen dat ik je nu nog eens in mijn klauwen krijg, vrijer! Toch is schreven voor mij, dat weet de hele buurt. Ja, vliegen gaat niet meer op. Dat is een lelijke kink in je kabellenetje. Val jij even, bakzeil? Frek jij! Val jij hem brokken? Val toch dood. Mannen, naar de boot. Ga je nog even mee naar huis, Andries? Met jou? Nee. Waarom heb je me belogen? Jij wist van die smerige lastenbrief af en je hebt je mond gehouden. Denk het voor je eigen best, wil. Je hebt wel data tussen mij en Greet gezeten. En naast dat, nou neem ik het toch. Je bent dan toch van mij en Greet? Alleen voor jou. Nou, als je me over 6 jaar nog wil, dan trouwen we. Haak hier, man, naar die kaai. Ach, hou een beetje bakbord aan. Kunnen die het gewoon wel even goed zijn? Goed zijn echt niet aan het zien. En die vlekken, je hebt zo'n vlek in mijn hart gestrooid. Die kan je nooit meer terugnemen. Komt nooit meer goed, ik ken jou niet meer. Neem je dan ook geen apie meer voor me mee? Een apie? Dat bekijk ik nog wel. Over één kant dan. Maar nu zeg ik aan die de groeten. Oh god, ik ben zo gelukkig. Godverdrie zeg. Ik weet niet wat het is. Maar ik krijg ineens zo'n sentimenteel gevoel over. Is er dan niemand van wie ik afscheid kan nemen hier? Wie dacht je voor mij, blauwe? Yeah. Zwa. Ik moet toch iets uit mijn mooie Holland omhelzen voor ik wegga? U is toch niet jaloers, meneer? Je krijgt het wel. Zeg, Johanna, ruik jij naar de spiritualie of ik er? Wij ruiken niet. Dat is de schets. Hey blauwe, kom je dit jaar nog aan boord? Jongens! Hey, daar heb je de Dolle. Dag Greet. Tot over 6 jaar hoor. Ik zal op je blijven wachten. Ik zal je... Dries, ga je zo weg? Vergeef het er nou maar. Nou, vooruit dan. Maar geen gekonkel meer hoor. Ik heb er zo spijt van, jongen. Dag, moeder. Oh, Dries. Dag, Greet. Dag, meid. Hey, Dolle, blijf je kleven. Dat ben ik al. Vooruit nou jongens, het is zo ver. Je deed het niet voor me plezier. Nadat ik mijn pen op papier heb gezet, ben ik eenmaal jouw fusilier. Ik ga naar de oost van een jaar of 6. En ik weet niet waarom ik het deed. Dag meiden, dag jongens, hou je hart. Doe mijn hart en open mee. Nota bene, ik vind je bij Boy Amsterdam. De kantijn staat al op de muur. Nota bene.
daar gaan we jongens, het is zover. We gaan naar een wondermooi land. Met Sawa's en Dessa's, met palmen en zon, maar met een geweer in de hand. Ik weet niet of ik daar gelukkig word, en ik weet niet of ik dat verdien. Er is echt een reden, wat weet ik secuur, dat ik jullie daar eens niet zal zien. Natabela, Nikoosje, mijn mooi Amsterdam. De kaptein staat al op de brug. Geef me nog een toon, haast ons gaat de boom. Japans goed gekocht, daar is het dol mee. In al de brieven stond altijd onderaan: neem alsjeblieft een theeblad voor me mee. De waarheid schelen. Lieve moeder, ik wil niet wenen. Ik neem een theeblad voor je mee. Ja, en voor Geert heb ik een slendang gekocht. Zal er mooi staan. Mooi. Heb je laatste even van me gehoord? Mijn oude mens schreef me laatst dat zijn man is overleden. Was ze getrouwd dan? Al 4 jaar, mijn goede man. Ik dacht dat ze op je zou wachten. Ja, ik dacht het ook. Maar in een malle baas spreek je zoiets af. Later snap je dat zoiets niet gaat. Het leven stelt ze azen. De waarheid schreeuwen. Dood laten vallen. Nou, jongens. Hé, hey, wacht eens even, jongens. Wacht eens even. Presenteer Geur. Ja. Jongens, laten we nou maar beginnen met de afzetvaart. Ja. Inspectie, geef 8! Hier is de Jan Doedel. Doe jij hem, jongens? Jongens, 5 kelletjes! Zeg. Zo, hoe kom je daar aan schelen? Oh, gegaan of bij de waterchinees. Je hebt ons de afgelopen 6 jaar genoeg afgezet van jou, dolle. Ja, schenk dan maar in, schelen we allemaal. Ja, ben al deze. Nou, je veel dit.
op de terugreis, mannen. Wacht op mij, man. Wacht op mij. Hé, hey, Toon, slap uit, jongen. Kom maar bij zitten. Ben jij het hospitaal uitgelopen, Blauwe? Het werd me allemaal te veel. De dokter wilde me nog langer houden. Maar ik heb het net zo lang aan de kop gezadeld tot hij me liet gaan. Ik moet morgen met de boot mee. En dat ga je, Blauwe. Morgen gaan we terug naar Mokum. We hebben er 6 jaar van getroond. Ja, wij moeten nog een jaartje bij jou, Doris. Oh, mijn zorg. Hoe moet ik hier nog aan doen? Familie heb ik toch niet meer. Ik ook niet meer. Mijn moeder is van beroerdigheid gestorven. En mijn zuster is verhuisd naar Amerika. Ze kon zich niet langer met mijn eindcarrière, schreef ze me. Nou, toch ga ik morgen met de boot mee. Ik moet naar Holland, al gaat de onderste steen. De bovenste steen onder. Hier in het verdomde Apeland ga ik helemaal naar de kleren. Niet zo somber, Blauwe. Ja, jij hebt makkelijk praten met je gele strepen. Jij ook kennen hebben? Nee, ik niet. Toen ik hier kwam, dacht ik nog promotie te kunnen maken. Ik had de illusie dat je als koloniale mens was. Maar dat ben je niet. Je bent gewoon een plebejer die met gevaar voor eigen lijf en leden moet vechten voor die Nederlandse Oost-Indische Compagnie. Ja, kijk maar naar de lat. Ja. Ik krijg een mooi pensioen. Ja, proficiat. 8 gulden in de week. Ja, het zal uit je winst, daar ben je klaar voor kwijt. Ben je de rest van je leven in valide voor? Ja, toch heb ik die strepen. Tikken er ja bijna, hoor je generaal. Ja, precies. Ah, stik toch. Kom op, mannen, doordrinken. Kan ik er ook wat bij, mannen? Als je zin hebt, majoor. Honderdonder wel. Nou, vat dan maar aan, majoor. Dan ga je door, majoor. Hou je haak, jongens. Mannen, ik wil alvast een paar woorden tegen jullie zeggen. Want ik kan er morgen niet bij zijn. Ik ben overgeplaatst naar Celebes en ik vertrek nog voor jullie. Oh, praten en breien, majoor. Toen jullie hier 6 jaar geleden kwamen, waren jullie niet meer dan een stel schooiers. Schooiers? Zeg, maak het een beetje, majoor. Jazeker, schooiers. En we hebben jullie hier maar knap weinig kunnen bijpolitoren. Jullie zijn een stel schooiers gebleven, maar wel van de beste soort. Waar ik op kon rekenen, als het erom ging spannen. Dus mensen, ik ben jullie allemaal hartstikke dankbaar. En ik wens jullie straks het allerbeste daar. Maar joh, je hebt ons toch wel gemogen? Jongens, uit het diepste van mijn hart, ik heb jullie allemaal donders graag gemogen. Zelfs jou, Dolle. Hoor je het ook eens van een ander? Jongens, ik wens jullie het allerbeste dag eens. Proost. Leef! Zandjes! Zeg, Dolle, ik heb met jou nog een appeltje te schillen. Met mij? Je hebt me laatst gezegd na de dood van je huishoudster dat je die 2 kinderen van je mee zou nemen naar Holland. Blijft dat zo? Och, maar dat verandert geen bliksem aan me, joh. Geef me je poot, Dolle. Mannen, en nog eens zo'n groeiende bak! Op jullie allemaal en dat jullie een prachtige reis mogen hebben. Dag, majoor. Dag, majoor. Mensen, tot ziens, hè. Dag, majoor. Dag, majoor. Dag, jongens. Dag, hoor. De zon gaat eronder. Hé. Het is hier toch een mooi land. Mooi is het. Een land om van te dromen. Had je maar niet steeds die koperen bloed op je hart. Nou, het is hier anders wel groen. Ja, eeuwig groen. Dat is het nou juist de ellende. In Holland zie je de blaadjes nog eens geel worden. In Holland vallen de blaadjes nog eens af. Ja, dan is het herfst. En dan is het winter. Kerstmis. Oude jaar. Dan sneeuwt het en is het overal wit. Oh, gedorie. Ik gaf een maandtractement met als ik nu weer fijn heb met de sneeuwbal in mijn jataard. Oh ja, sneeuwbal. Onze laatste tattoo, jongens. Morgen zitten we weer op de Palembang en zien we maandlang niks anders dan lucht en maaien. Net als 6 jaar geleden op de Prinses Amalia. 6 jaar. Wat waren we toen in onze sas. Dat we dat saaie Holland vaarwel konden zeggen. Ik kan me nog goed herinneren dat de trossen werden losgesmeten.
Als de tros wordt losgesmeten en de plank wordt weggeschot en je onderdrukt hoort snikken en je oog zo branderig wordt, als je al je lievelingen schreiend op de kade ziet, voel je voor het eerst hoeveel je in je landje had. Als je opstoot naar de kade, naar de mysterieuze zee, en de mensen naar de oever rennen lachend allen mee. Als je drank het slanke puntje van de Westentoren ziet, voel je voor het eerst hoeveel je in je buitje hart. Als je koloniaals hoort zingen met een zenuwschok geluid, het vaderland gaat nooit verloren, nou vooruit de haven uit. Als je naast de officieren trillen en verbreken ziet, voel je oh zo fel hoeveel je in je handje af. Als je aankomt in IJmuiden en de boot ligt even stil en de hofmeester komt vragen of je nog wat zenden wil, als je even later langzaam Hollands kust verdwijnen ziet, voel je sarren martelend harden wat je in Holland achter. Als de vuurtoren nog zwakjes uitsteekt boven het bruin en blauw, en de lijnen dan vervagen van de mooie bloemenduin, als je tuurend in de verte moeders trouwe ogen ziet, voel je mannelend en huilend wat je Holland had. Dat zijn we morgen niet voelen dan, hè? Hier nog niemand van ons wat achter. Ik wel. Wat dan, Blauwe? Ja. Mijn gezondheid. Waarom heb je hem niet beter opgepast? Dat geef ik je te doen. In Holland was het al een tour voor me. Laat staan hier in dat klerenland. Je had een naastaster moeten nemen. Net als wij, de meeste jongens. Net als jullie. Op te hokken in de hoek van de kazerne met een mina of een sarina. Een stel kinderen in de wereld te schoppen. En weet je, als die terugkomen in Holland, moeten ze hun hand ophouden bij het gouvernement. Ik had best een eigen vrouw gewild, maar dan ook een eigen thuis. Maar weet je, dat krijg je hier niet als je niet in de wieg bent gelegd voor die gouden strepen. Ja, hey, dat wij het niet ver hebben gemaakt is logisch. Maar jij met je goede educatie... Ik kwam hier met de beste bedoelingen, maar weet je, ik zag al snel hoe iedereen zijn neus opstak voor mijn gore pakkie. En dat ondanks mijn educatie en mijn goede komaf. Weet je, het begon allemaal op de boot hier naartoe. Een maand lang, met 50 man in een benauwde voorronde en geen mens die je aankeek. Geen contact met alle andere passagiers. Door al die minachting, hè? Door al die minachting ga je vanzelf aan de drank. Of zoals ik, je slaat je bivak op in de kampong en scharrelt wat rond tussen de oude krotten. En salto mortale, je loopt het ernstige ziekte op. En het wordt van kwaad tot erger. Je krijgt er nog malaria overheen tot er niks meer van je over is. Ach jongens, laat maar waaien, laat maar waaien. Blauwe, ben je er nog als genezen ontslagen? Genezen? Genezen doe ik niet meer. Dat cadeautje neem ik mee naar Holland. Verdomme. Ik was een kassiaan met je, Blauwe. Het is afgelopen. Eigenlijk heb ik nog maar één wens. Dat is mogen zien.
En nog één keer ouderwets, twee weken aan de rol. Nou, nou, blauwe. Kan me niks meer schelen. Laat magere hem maar komen halen. Ik zal hem niet ontlopen. Integendeel, ik zal hem tegemoet gaan. En met het glas in de hand hem toezingen. Nota bene, ik groet u. Als je nog iemand wil, er is nog hoor. Ah, mij nog een kwakkie. Is er in ieder geval nog een kluif in, Gerrit? Nee, de kluiven zijn ook krommen. Zeg, snaak mijn keuken dus of niet? Ja, je zoekt hem niet verdragen. Wil jij het kostje van die krommen? Ja, opa. God zal hem zegenen, wat laat die kerel het? Ik heb een lek in zijn maag. Zeg, Piet, heb je gehoord dat de belembank vanavond binnenkomt? Wat zou dat dan? Nou... Je best zijn met zijn jantjes erbij zitten. Dat zeg je zo wat. Navond samen. Hé, hey, kijk nou, de rebellantie. Kom jij even zelf? Ik kom eens kijken hoeveel jullie het maken. Ik woon toch in Rotterdam? Nee, ik heb die benen genomen met mijn hele hebben en houden. En je kerel? Ja, je hebt het apenschoen laten krijgen. Die lange Lidderling was eeuwig zonder werk. Komt dat dan? Ja, dan moest hij staken uit principe. Dan moest hij staken uit solidariteit. En dan moest hij staken omdat hij staken wou. Ja, ik heb het er bak van doen. Haar saap en ik kunnen ongeluk sappelen. En zo af en toe nog eens een liefdesaar met een vieze grote jak van hem. Allemaal hola, hier, waar schaart ze voor die? In je huis gaat? Nou ja, mij is het toch al een stuk geramd. Een tafel en drie stoelen, dat was de hele bagelering. Weet je wie bij erin woont? Dat is je moeder. En gelukkig nog een kinderen hebt dan, hè? Nou ja, dat kan je wel zeggen. En hoe staat het hier? Ja, nou... Door is dood, hè? Dat weet je. Tering, hè? Ja, die kwaal is zo lang onder de leen. Ellen is opnieuw getrouwd. Piek van de huwelijk. Hij wordt in de laag. Ik heb even dames bezien. Ja, dan is hij goed erin gekomen. Ja, ben je getroffen, hoor. In Greet? Nou ja, Greet. Ja, Greet, die heb niet voor Marcel gehad, hoor. Ellen is in Tepsi getrouwd. En Klaan inkomen. Nooit meer als rechter recht aan. Nou, is een jaar geleden in mijn gestoffen. Blijf ze met twee Klaan komen te zitten. Ik moet ze flink voort en er was een straat. Ja, dat zit er wel in. En Dries' moeder bang bij erin. Die oude vrouw die ik al leef nog. Ja, ja. Zeker bij. Zeker dat ze nog leeft. Bondgeest had erg goed voor het oude mens geweest. Toen de man nog leefde, kon moeder denken iedereen zonder baarder weten. Tja, die blonde was altijd dol op Dries. Ja, nou moest die oude de water en vuur uit zijn uit. Toen boog hij tegen de grond. Toen op een gegeven moment de oude mens met zich ingenomen. Tja, die ovel. Je was woont. Voelt die schaar tegenover. Echt waar, joh? Nou, dan ga ik de saus even opzoeken. Ja, als je wacht, komt ze hier. Ze komen straks groen opbrengen. Doet ze dit nog altijd voor je, denk ik? Ja, dan. Oh, wat heibeltje we toen de tijd hebben gehad. Ah, dat is weer jaar, mensen. Het is zo lang geleden. Tja. Is mijn vent er nog niet? Nou, ik heb geen vent gezien, hoor. Ja, dan ga ik maar even mijn instrument in de loods brengen. Maar zal je niet eerst even wat komen pikken, anders wordt het eten nog koud. Ja, dat kan ik wel eens doen, ja. Ik zou voor je op scheppen staan. Ah, goeie. Nou, heb je een goede dag gehad? Oh, slapjes hoor, slapjes. Het is tegenwoordig niks gedaan, hè? Met al die... Oh, dank je.
Met al die elektrieke piano's en die grammofoons. Ach, het is toch wat, hè? Een muzikant kan niet wel leven. En toch snap ik niet waar die vent van mij blijft. Ach, die komt jou weer boven water, joh. Dan ga ik zo maar eens. Ga je weer, Jans? Ja, ze zeggen dat ik alleen maar geen zicht is. Ik ga ze verkaken, de schelmen geboord zit. Ik heb niet voor niets vandaag de beiden genomen. Ga je ons mij tot Piet? Ach, doe ik. Ja, je moet de zaken, Gerrit. Boven mij mag je zo. Nog eens wat inschenken, hè? Ah, ja. Dit is soms nog een kwakkie. Nee, de pan is leeg, maar dat kunnen we voor jou helaas niet zeggen. Nou, dan ga ik met toilet maar maken. Heb je toilet? Goedenavond. Hey. Goedenavond. Jullie zijn er laat. Hou je wel gedineerd? Dat is maar goed ook, want hier is alles op, hoor. Het is koud. Voort koud. Nat weertje, Bob. Hou op, schei uit. Ik drijf van onderen. Als het morgen nog zo regent, blijf ik de hele dag in mijn nest liggen. Heb jij nog wat opgehaald vandaag? Ah, nog geen 50 spie. Wat moet dat heet? Bedelen mag je niet. Stelen mag ook al niet. En als je als verzoendelijk mens aan de deur komt, dan hangt er een bordje met aan de deur, maar niet gekocht. De koers. Het is toch geen, wat is dat nou? Dat is toch helemaal niet billig? Ik ben toch geen bedelaar? Nou, oh, ik ben anders wel een bedelaar. Dat moet jij weten. Maar ik leef als een verzoendelijk mens in de maatschappij. De maatschappij. Ja. De maatschappij. Een arme domme kan tegenwoordig niet meer leven. Vroeger, hè, viel wat af van de rijkdom. Een lekker klikkie, of zo'n mooie Uncle Bertje. Maar tegenwoordig is het laarroenen met de klep dicht. Dat eten vreet ze allemaal zelf op die schrokkers. En dus de kleren, die draagt ze zo af dat ik mezelf een geneer om mee rond te lopen. Maar ik heb te lang geschoten. Ik heb te lang geschoten. Als ze de jat ik wat, dan pak ze hem op en ben ik voor een paar dagen onder de pannen. Nou jij weer. Ja, en als het zo koud is, kun je natuurlijk beter in de lik zitten. Heb je tenminste warmte in te pikken voor noppes. Ja, maar geen jaaien. Nee, dat is waar. Nee. Had ik een dorpje. En ik begrijp het echt niet waar die vent nou van mij blijft. Die vent? Ja, heb jij gezien? Ik heb vanmiddag nog gesproken. Kom niet meer bij je terug, heb je gezegd. Ja, maar wat is dat nou? Ja, pak hem, hè. Nou, hij heeft een grote orgel dan jij. Een grote orgel? Dat is gelogen. Mijn orgel is net zo groot. Nou, dan heeft die slag weer. En jij niet. Het is toch helemaal niet waar? Ik heb ook slagwerk. En een triangel. En een drumstel. En een dubbele trommel ook nog. Nou, dat zingt hij misschien beter. Allemaal flauwekul. Ik sta bekend als de beste muzikant. Zoals ik draai, draait er geen één. Toch maar, mensen? Zeker weten, zeker weten. Zie je nou wel? Ja. Ja. Maar ik weet het wel. Ik weet het wel. Het zijn allemaal smoesen. Er is weer liefde in het spel. Maar, je kan mij niet wonnen. Kerels genoeg. Wat vind jij? Tja, echt waar, we hadden altijd mot met z'n tweeën. Want hij wou altijd liever de karmen. En ik had veel liever de Fiet de Bohemme. Dus je hebt het rijk vanavond weer alleen? Oh heer, geen gesnark naast me. Zo fijn. Zeg Vreter, ga je mij een blokje op? Geef je ook een weg? Maar ook al. En waar blijf ik dan? Kom maar mee, Cupidootje. Oh. Oké, dan gaan we, hè. Een mooie buurt heb jij vandaag uitgezocht. Het was te slecht weer. Ach, zei toch niet. Te slecht weer. Je geloven. Het stille kant van Damrak. Daar komt toch geen christenziel om naar jouw praatje te luisteren. Zing jij hem als je het zo goed weet? Ja, ik krijg geen wijs aan. Het zingen kan me ook gestolen worden. Ga dan weer kerels versieren. Net als vroeger. Zorg jij voor de chance? Nee, dat is jouw afdeling. Alsof ik niet jou erbij een chance krijg. €1, 22 spie. Dat is de hele opbrengst vandaag. Ach, kan ik het helpen? Het is jouw eigen bij de schuld. Als we 1 uur op het Rembrandtsplein staan, voor de cafés, dan halen we meer op als na de herdag. Ik zie niet op het Rembrandtsplein. Je bent zeker bang dat je aan binnensteken komt uit je roemrijke verleden. Ach, de koers. Ik
krijg het zelf. Maar als het mij verveelt, dan zoek ik een kele paardenkop erop. Die ziet lang niet zo mooi als jij, maar ik dorst wel op een remlast bij te staan. Met haar haal ik zeker meer dan de helft op. Met Kay? Zo. Ja, zo. Bedoel je dat jij met haar wil? Nooit van mijn leven, Johanna. Dat dacht ik. Je bent niet mooi, je bent geen knappe vrouw. Je dagen zijn gekund in de raam. Toch wil ik van geen ander weten dat ik zo nog van je hou. Al heb je ongeschoven apen getoet, je niet te veel, maar waar niet minder je moet. Toch wil ik van geen ander weten dat ik zo nog van je hou. Al zijn zoals je weet, te samen. Toch wil ik je voor geen andere daar, dat ik zo veel van je hou. Al ben je ook een beetje vreemd van ras, toch ben ik daar met jou in de sas. Ik sta je voor geen andere daar, omdat ik zo veel van je hou. Al zijn je haren niet permanent, gebruik voor zeker aan mijn onbekend. Toch wil ik je voor geen andere daar, dat ik zoveel van je hou. Het leed, zoals je weet, de samenleving daar. Het lief, oh vrouw, dat lief ik jou, en al het leed, dat gaf je mij. Als vroeg je mij verlegen, mond en blauw. Toch koos de slag vrij en zwaar. Omdat ik zo veel van je hou. Ik ga niet op het Rembrandt plein. We gaan ook dan maar gewoon lekker staan. Ach, de koers! Ah, die blonde Margrethe. Dries, ik ben terug uit Oost. Dat zie je. Geef me de 5. Ik ben ook al in je winkeltje geweest. Och. Maar je was er niet. Nee. Nou, hoe vind je dat die draai ziet, Greet? Gezond. Bruin. En bruin. Het komt van die bruine snoepetjes. Die geef me af. Je bent ook helemaal niks veranderd, hè? Wat dacht jij dan? Zeg al, kijk jij even uit naar die schele mallenmolen, anders zoekt hij zijn eigen de Berry Berry naam. Ja, dat is goed. Mag jij dan hier? Zal jij nog, ja. Zeg Greet, hoe is het nou met je meid? Zijn gaantje. Is het een beetje bleekjes? Ik moet hard voor, Dries. Dat wil ik graag geloven. Ik heb 2 kinderen en dan heel wat daar kijken als je het zelf moet verdienen. Is je man al lang dood? Ja, al dikke jaar. Was het een goede man? Een beste vent. Een goede vader voor zijn kinderen, maar hij was ziekelijk en binnen 3 weken was hij er tussenuit. Lab het voor je maat. Dat is het. Met ons is het ook heel anders gelopen, hè? 6 jaar is een lange tijd. Vertel mij wat. Er kan heel wat in gebeuren. Er is heel wat gebeurd. Mijn vrouw is ook dood. Je vrouw? Ja, Sarine heette ze. Dood goede maat. Ze hebben 2 van die kleine symfootjes achtergelaten.
En wat is daarmee gebeurd? Heb ik meegenomen naar Holland. Ze hebben wel laat gelachen hoor. Maar ik heb ze nooit laten lachen. En ik dacht, Dries, dacht ik, doe je plicht. Al was de moeder van die weerde mijn armen sloegen. Het zijn en blijven jouw kinderen. En ze hebben ten alle tijde recht op mijn vaderlijke zorg. Nou, zodoende. Het is video van je. Zeg, Kerkhoff, is hij hier? Laat jou hem maar vallen schelen. Nou, daar was hij. Welke koers was jij nou weer gevaren? Ah, ze hielden me nog even vast bij Kees te branden. En dan heb je bagage zeker ook laten staan. Precies. Dag, blondje. Dag, schelen. Wat hoor je? Je bent weer weduwe, nou je treft het. Hij is weer weduwe naar. We gaan wel eens weer terug. Nou, welkom in Holland, jongens. Hebben jullie Piet niet gezien bij de schuit? Die daar, daar. Snap ik niks van. Oh, daar ben je zo. Oh, dag Tom, hoe gaat het? Dikkie in orde hoor. Dag Schelen. Dag Petrus. Ik heb jullie helemaal niet van de poot zien komen. Daar heb je niet goed gekeken. Ach, het is ook zo moeilijk te onderscheiden. Want ik kan al niet allerlei op elkaar. Lekker op elkaar. En waar is Jans nou? Ach, die ben ik kwijtgeraakt aan het verdrijven. Ach, die vind je wel terug bij de gevonden voorwerpen. Zeg, Schelen, zullen wij eens een rondje gaan geven? Had je al lang moeten doen, jongen. Ome Gerrit, rondje van mij. Laten wij dan eens gezellig bij gaan zitten. Ga lekker zitten, geen tralijke zitten. Vooruit, net. Aan mijn groene zij, hoor. Is het blauwe niet? De blauwe? Nee. Die is zeker in Indië gebleven. Op de bodem van de zee. Tenminste, als de haaien hem niet opgevreten hebben. Wat is er met hem gebeurd? Dolle, zeg jij het maar. Jij bent beter van tongriem gesneden als ik. Nou, de blauwe had daar kinderen een vuile ziekte opgelopen. De dokter had hem nog aangeraden om niet met de palembang mee te gaan. En te wachten tot hij beter was. Maar dat verdomde hij. Hij moest en hij zou terug naar Holland. De ochtend dat we vertrokken is hij als het ware aan boord gekropen. Lopen kon hij niet meer. Het is uitgekomen zoals de dokter gezegd had. Op een regenachtige nacht, we waren net even naar gepasseerd. Hij heeft de blauwe afscheid van ons genomen. De volgende morgen hebben we hem de laatste eer bewezen. Nooit zal ik dat moment vergeten. Want ja, schreeuw. We hebben hem aan de kaai gezet, hè? Ja. Op de valreep. Gewoon 1, 2, 3. In godsnaam. Daar ging hij. Blauwe Tony nergens verdeugde. Maar met een hart van goud is het onder. Mijn arme Tom. Suda. Hey, Tinte Piet, wat heb ik naar je gezocht? Gelukkig dat ik dit een beetje tegenkwam, anders stond ik nog in de handelskaai. Ik zeg genavond. Hé hey Dries, hoe gaat het erbij? De Grijt. Ook genavond. Christus, ben jij het? Ik ben het wel, maar ik heet Manus. Hoe gaat het ermee? Val dood. Hoe gaat het met jou? Nou, met mij gaat het best. Met mij gaat het ook niet verkeerd. Ik hoorde dat je getrouwd bent. Ja, ja, maar niet voor de wind. Ik heb vandaag de bijen genomen en ik ben weer zo'n fraaie vogeltje. Nou, in dat geval, Jansie. Dan moesten wij maar eens even praten. Nou, dat is ook goed. Zeg, heb je nog apie voor me meegenomen? Geen apie, maar wel wat anders. Ik zal het even uit mijn bagage halen. Nou, als het van deze mooie heren komt, dan zal het niet staan. Dat zal je verrassen, Jansi. Greet, net, ik moet je wat zeggen. Kijk, ik heb eens even zitten nadenken. Dan moet het er maar meteen uit ook. Ik heb je altijd verdomd graag mogen laaien. En terwijl ik weg was, ben je zo goed voor mijn moeder geweest, dat ik waarachtig niet weet hoe ik zou moeten belonen. Jij bent weduwe. Ik ben weduwnaar. Onze kinderen hebben een vader en een moeder nodig. Dus ik dacht, waarom gooien we de boel niet bij elkaar? Zullen we elkaar tot nog krijgen? Als jij wil, ja. Ik zal een goede moeder voor je kinderen zijn. En ik een goede vader voor jou. Waar zo de liefde vier. Ach, fijn, tof. Heb ik toch nog een pralucht in het vooruitzicht. Hé, hey, Jansie, draai om. Mag ik niet kaken? Nee, allemaal omdraaien. 1, 2, 3. Ja!
inderdaad.